van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Jos Tuinstra met het Radio Nieuws. De VS verhogen opnieuw de druk op hun NAVO-bondgenoten. In Helsingborg waarschuwde minister Marco Rubio dat Europa en Canada meer moeten investeren in defensie en zich actiever moeten opstellen in de oorlog tegen Iran. Europa kreeg een duidelijke boodschap mee richting de NAVO-top in Ankara, waar landen moeten laten zien dat ze hun belofte van 3,5% defensieuitgaven nakomen. NAVO-chef Mark Rutte benadrukt dat de VS betrokken wil blijven, maar dat Europa nu echt meer verantwoordelijkheid moet nemen. In de regio Den Bosch is een echtpaar aangehouden dat hun minderjarige dochter jarenlang zou hebben uitgebuit. Volgens de arbeidsinspectie moest het meisje vanaf jonge leeftijd extreem lange werkdagen maken op markten in Nederland en België. De autoriteiten spreken van ernstige uitbuiting en onderzoeken of er meer kinderen betrokken zijn. Het meisje is opgevangen en krijgt begeleiding. Het Openbaar Ministerie bekijkt welke vervolgstappen worden genomen tegen het stel. De noodopvang voor asielzoekers in Loosdrecht mag open blijven. De bestuursrechter in Midden-Nederland oordeelt opnieuw dat het maatschappelijk belang zwaarder weegt dan de bezwaren van omwonenden. De opvang in het gemeentehuis werd via een spoedprocedure geopend vanwege het nijpende tekort aan plekken en volgens de rechter was dat geoorloofd. Rond de locatie was de afgelopen weken veel onrust met geweld en zelfs een brandstichting. In het pand verblijven nu 39 asielzoekers. Dat aantal mag oplopen tot maximaal 70. Bij een explosie bij een bedrijf in Harderwijk zijn 2 mensen gewond geraakt. De ontploffing gebeurde tijdens werkzaamheden in een pand waar een lekkage in een ondergrondse afvoerleiding van een gastank de vermoedelijke oorzaak is. Hulpdiensten rukten massaal uit en ook een traumahelikopter landde bij het bedrijf. Een man en een vrouw die daar werken konden zelf naar buiten komen, maar zijn met spoed naar het ziekenhuis gebracht. De arbeidsinspectie onderzoekt hoe het ongeval heeft kunnen gebeuren. Dan nog het weer. Het blijft nog lang zonnig bij een zwakke tot matige wind uit het zuidoosten. Vannacht daalt de temperatuur naar een graad of 12. Morgen opnieuw zonnig en warm. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. God didn't intend for me to keep up with the whole subdivision of them Joneses. And you can't tell me that he meant us to be working 7 a week. There's something wrong with that. And I stay trying to live by the book. So I think I'm doing what it thinks I should. Just out here ripping on a crankbait, just like Bip Dance recommended. I'm alive and it's a great day, kinda like old Travis Tritt pended. A little later I'll be kissing on my girl. My world's better when she's in it. Cap it off with some 6-pack sipping while the sunset drops like God intended. God wouldn't have made these beers I drink so good if I ain't supposed to drink them. And he wouldn't have gave me a pretty thing to hold if I ain't supposed to stay up with her all night. Why would I do a thing different? 'Cause I'm just doing what God intended. Yeah. Out here ripping on a crankbait, just like Bip Dance recommended. I'm alive and it's a great day, kinda like old Travis Tritt pended. A little later I'll be kissing on my girl. My world's better when she's in it. Cap it off with some 6-pack sipping while the sunset drops like God intended. Whoa, just like God intended. Sunday morning I'll be back, you slipping in 5 or 10 late, dropping 20 into play. Then when the preacher's done preaching, I'll be reaching for my bass boat keys. Yeah, I'll be headed straight out there, ripping on a crankbait, just like Bip Dance recommended. I'm alive and it's a great day, kinda like old Travis Tritt pended. A little later I'll be kissing on my girl. My world's better when she's in it. Cap it off with some 6-pack sipping while the sunset drops like God intended. Jordan Davis, Like God Intended. Een
Nieuwe uitzending van Lucas on Air, 22 mei 2026. En 2 bekende gezichten vandaag aan tafel. Dat zijn Jeroen en Glyn. Van harte welkom heren. Goed jullie weer te zien. Ja, insgelijks. Ja, hetzelfde. De laatste keer dat we elkaar gezien hebben, dat was bij de Limburgse Popprijzen, 7 december. Maar de laatste keer in de studio voor jullie elk, dat was een andere tijd geleden. In het geval van jou, Glyn, was dat met Orange Moon, de band. Ja. Wanneer was het voor jou eigenlijk, Jeroen? Al een tijdje geleden. 3 jaar geleden. 3 jaar geleden? Ja. Heb je nog gekeken? Jeetje, ja, dat is inderdaad... Tijd vliegt echt voorbij. Ik kan me nog gewoon herinneren dat je toen nog op station hebt afgezet. Dus, ja. Maar dat voelt als gisteren zo snel gaande week hier bij Lucas on Air nu eenmaal. Maar jullie zitten natuurlijk niet voor niks, want we gaan weer eens bijpraten met deze 2 artiesten. Glyn, met jou, jij zit hier nu alleen. Je bent onderdeel van de band Orange Moon, maar hebt ook een solo act waar je dus vandaag voor aanschuift. Ja, dat klopt. Is dat hele andere muziek dan Orange Moon? Het is wel in hetzelfde straatje als in R&B. Maar ik geef een beetje mijn eigen draai eraan. Ik vond het nodig of zo om mijn eigen muziek ook uit te brengen. Want ik weet dat ik al heel lang op mijn harddrive muziek had staan. En ik maakte al een tijdje muziek. Maar dat was alleen voor mijzelf. Ja. Voor niemand anders om te horen. En toen kreeg ik steeds van andere mensen te horen van... Waarom laat je dat gewoon op de plank liggen? Waarom ga je dat niet gewoon uitbrengen? Waarom ga je dat niet gewoon aan andere mensen laten horen? Daarvan? Ja, waarom ook niet? Waarom ook niet? Nou ja, waarom ook niet? De waarom is eigenlijk meer dan dat het natuurlijk het zijn persoonlijke verhalen. Ik sta me best wel kwetsbaar op in de liedjes. Toch een beetje een drempel. Ja, het was wel een drempel voor mij. Maar die heb je dus Ik heb hem overwonnen. En, dat is en het voelt wel super goed en ik krijg super leuke reacties erop. Dus dat geeft wel bevestiging, zeg maar, dat ik het goed doe. Je hebt 2 nummers tot nu toe uitgebracht die online staan op Spotify. Maar je hebt nog veel meer op de plank liggen. Waaronder een nummer wat je nog live gaat spelen. Want de mensen die thuis meekijken zullen de gitaren van de heren alweer zien staan. Van Jeroen weten we natuurlijk ook dat hij een live optreden kan verzorgen. Heb je toen gedaan, ga je nu weer doen, nee, Jeroen? Toen niet. Toen niet? Nee. Oh, ik dacht van wel. Op een of andere manier is we erbij gebleven. Ik dat ook niet gedaan hebben toen. Ik zou het eigenlijk niet meer weten. Maar... Ja, daarom. Ik weet ook niet waarom niet eigenlijk. Dus vandaar dat ik er automatisch vanuit ging. Nou, best te beter dus dat we dat vandaag dan maar kunnen doen. Maar dat ga je doen onder een nieuwe artiestennaam. Hoe moet ik het uitspreken? Zeel. Zeel, dus het is gewoon, ik doe alles in het dialect. Die keuze heb ik niet 3 jaar geleden gemaakt, maar 3 jaar geleden even een notendop. Een dorpsgenootje bij ons op het dorp. Dat meisje was helaas ongeneeslijk ziek. Ik denk niet, ik ga een liedje voor haar schrijven. Dat was niet, maar door haar eigen verhalen. Ze was fan van Harry Potter. Ze noemde haar tumor, noemde ze Voldemort. En ze kreeg een idee voor een liedje. En ze heeft het liedje uiteindelijk niet afgehoord. Dat niet, want toen was ze helaas al overleden. Ik heb het liedje wel gespeeld op de uitvaart. En daarna heb ik het eigenlijk weer een beetje laten bezinken. Dan heb ik nog een liedje uitgebracht in het Nederlands. Maar dat, met de zachte G is dat toch een... Toch anders, En dat voelde ook niet. Het voelde niet warm, het voelde niet vertrouwd. Je hebt het idee dat je heel erg je moeite moet doen. Dan heb ik een jaar later datzelfde liedje opnieuw uitgebracht in het dialect. En toen deed het wel wat. Toen kwam het nog bij Henk Over, kwam het binnen op 6. En dat was het moment dat ik dacht van, nu ga ik ook niet meer switchen. Ik ga alles doen in het dialect. En dat voelt heel goed. Ja, en nu dus ook een Limburgse dialect artiestennaam. Je deed het eerder onder Jeroen Heilige. Dat is natuurlijk nog steeds gewoon je officiële naam. Ja, maar hele bek vol. Een hele bek vol inderdaad. Dus vandaar die keuze. Maar die keuze, daar gaan we de rest van deze uitzending uiteraard nog wel wat verder op in. Dat komt helemaal goed. We gaan natuurlijk ook luisteren naar wat zomerse countrymuziek. Dat past vandaag wel. Kane Brown. Hey, it's 9 o'clock. The boys are all over. They talking that talk like they ain't getting older. They wanna go out, get some names and some numbers, find some tins in a bar with a tab they can cover. Oh, they beg me to go, but I'm staying home, 'cause you already know. Yeah, they talking about girls, but I got a woman. Yeah, I got a woman right here in my hands. They talking about girls, but I got a woman. Yeah, I got a woman. Oh yeah, and she got a man. One of a kind, yeah, 1 in a million. Supernatural high, got me up to the ceiling. Baby, good as you look, without even trying. Turn this house to a home, whatever you want, girl, I'ma provide you. You're
But I got a woman, yeah, I got a woman right here in my hands. They talking about girls, but I got a woman, yeah, I got a woman. Oh yeah, and she got a man. And she got a man. They talk about girls, but I got a woman. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. I love the sound of a jukebox playing, so I sit here while she's staying home, watching Dallas on TV. I love the taste of whiskey straight, but the strongest thing she ever takes is a sip from a small glass of Chablis. Though we're birds of a different feather, our love keeps us together, and she knows what's wrong with me tonight. I've got that Friday night fever. Sometimes a man just needs a breather. She knows I love her and I need her, and I'm no cheater. I just got that Friday night fever. She wouldn't change me if she could. I wouldn't change her, she's too good. Sometimes a man just needs a change of pace. I've heard all those come on lines, but I go home at closing time. I know no one could ever take her place. Now she's taking down her hair. She knows I'll soon be there to give her the love she needs tonight. I've got that Friday night fever. Sometimes a man just needs a breather. She knows I love her and I need her, and I'm no cheater. I just got that Friday night fever. I got that Friday night fever. Sometimes a man just needs a breather. She knows George Strait met Friday Night Fever. Nou ja, dat hebben wij ook wel natuurlijk hier op de vrijdagavond, Lucas On Air. We gaan luisteren naar wat muziek van de mensen aan tafel. Dat is natuurlijk ook wel belangrijk. Laten we beginnen met jou, Glyn. Want van jou hebben we dus nog niet... Ja, we hebben wel muziek van je gehoord in de zin van Orange Moon, maar nog niet van je eigen solo-act. Ja. Maar daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. Ik weet natuurlijk een beetje wat ik moet verwachten. Maar ja, ik heb nu Overloaded klaarstaan. Een van de platen dus die je wel al hebt uitgebracht. Ja. Maar wanneer kwam dat moment, vraag ik me dan een beetje af. Waarin je dacht van... ja, nu ga ik toch echt aan die eigen muziek werken. Of hoe lang had je die muziek dan op de plank liggen? Goeie vraag. Nou ja, sommige liedjes, misschien Overloaded ook wel, dat begon echt al 2 jaar, 3 jaar geleden. Wanneer ik toen ik echt de akkoorden had bedacht, het thema van het liedje. En dat heb ik eigenlijk daarna gewoon heel blijven uitbouwen. En eigenlijk is het nooit genoeg voor mij. Dus vandaar eigenlijk dat het zo vaak, dat het eigenlijk is blijven liggen. Terwijl ik in mezelf dacht, dat is wel cool, maar gaan andere mensen het ook cool vinden, weet je? Mm-hmm. Dat is een beetje die twijfel die in mij opkwam op veel momenten. En, maar ja, je moet een keer risico's nemen in het leven. Ja, zeker. Nee, klinkt dat bekend dat je zo lang aan iets moet werken, maar dan uiteindelijk gewoon denkt van, we gooien het eruit, Jeroen? Ja, nou, ik vind het wel, ik heb me een beetje in je verdiept. Je doet eigenlijk alles zelf, hè? Ook de productie, toch? Ja, en dan kan ik me voorstellen dat je blijft draaien en sleutelen. Ik ben zo perfectionistisch in mijn eigen dingen. Kijk, en bij mij is het gewoon recht toe en gaan. Ik heb een gitaar. Samen met mijn broer doe ik het dan wel opnemen. Maar het is allemaal gewoon wat het is. Het is gewoon, ik speel de gitaar, hij dan bijvoorbeeld de ukulele of de piano. En dan 2 of 3 stemmig. En dat is het. En verder geen toeters en bellen. Nee, snap ik. Ja, kijk. Maar bij jou vind ik het dan wel ook, je hoort het ook dat het gewoon heel goed geproduceerd is. Dank je. Het klinkt heel mooi en heel warm. Je hebt gewoon een hele mooie stem trouwens. Dankjewel. Ja, het is altijd een beetje het moment zoeken wanneer het goed is. Want ja, in principe met een liedje kan je voor eeuwig doen totdat je eigenlijk niet meer kan. Hè. Ik kan dingen blijven toevoegen, maar soms denk ik wel less is more. En eigenlijk, als het goed voelt, dan is het klaar.
En, dat is heel erg persoonlijk ook. Nee, maar less is more, ben ik helemaal met je eens. Ja. Zo kom je dus tot een plaat genaamd Overloaded. Deze kwam dus in februari uit, maar gaan we nu draaien. Zometeen gaan we ook nog eens even naar de betekenis luisteren. If I could go back in time, I'll just recreate them so vividly. Step on the brake, was this a mistake? I don't think I can stop it. Got no control, we're on our own, man. This is impossible to put me on hold. It's hurting my soul. I'm overloaded, not much I can carry. I'm slimming down, yet it still feels so heavy. Stuck in a loop, but I know it's alright. It's quiet at night, so quiet. What will I do when I wake up tomorrow? Will I keep my head way down, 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 down? Whispers in my ear, they silently creep up on me. I keep on burning through. On the break, was this a mistake? I don't think I can stop it. Got no control, we're on our own, and this is impossible to put me on hold. It's hurting my soul. I'm overloaded, not much I can carry. I'm slimming down, yet it still feels so heavy. Stuck in a loop, but I know it's alright. It's quiet at night, so quiet. I'm not the one who is leaving, breathing in all of the time. Feels like I'm wasting my energy, imagining fairy tales. I'm not the one who is leaving, keeping it inside, shedding no tears. I won't interfere, just wanna close my eyes. Oh, so overloaded. I've passed the summit now. I wanna go away to black and gray with no delay. I'm overloaded, not much I can carry. I'm slamming down, yet it still feels so heavy. Stuck in a loop, but I know it's alright. It's quiet at night, so quiet. Step on the brake, was this a mistake? I don't think I can stop it. Got no control, we're on our own, and this is impossible to put me on hold. It's hurting my soul. Glenn met Overloaded in Lucas Nair op RTV in Maastricht. Ja, het is wel lekker zomers ook. Past wel bij de weerstijl van vandaag. Ja, vind ik ook. Maar nee, ik hoor zeker wel overeenkomsten met Orange Moon, maar ook wel waar het verschil in zit. Laten we beginnen met de betekenis van de plaat Overloaded. Glenn, waar gaat die over? Het gaat echt over mijn eigen brein en wat allemaal in mijn hoofd afspeelt. Ik kan heel lang overdenken over verschillende dingen. Van hoe de dag is gegaan. Had ik dingen maar anders kunnen doen? Of bijvoorbeeld bij een optreden, weet je, dat ik toch veel ga nadenken over wat er gebeurd is in de dag en de laatste weken. Dat ik gewoon heel veel, dat zijn gewoon soms de twijfels in mijn hoofd die soms de overhand hebben. En dat vond ik wel mooi om op de plaat te zetten. Dat is echt wat in mijn hoofd rondgaat. En liefde, alle dingen die in de wereld gebeuren. Ja. Noem maar op. Dus eigenlijk, je schrijft platen over wat op dat moment je een beetje bezig houdt. Gaat je dat ook doen met andere platen? We hebben bijvoorbeeld nog Hiatus klaarstaan. Maar ik neem aan dat je natuurlijk nog meer platen gaat maken onder deze solo act. Ja, zeker weten. Dat wil ik zeker doen. En kijk, qua thema's, het is gewoon allemaal dingen die wel gewoon echt zijn voor mij. Dat zijn niet per se verzonnen verhalen of zo. Dus het is, dat is gewoon heel persoonlijk allemaal. Dus eigenlijk, als mensen je muziek luisteren, dan krijgen ze een beetje een kijkje in wat er allemaal in jouw hoofd afspeelt. Dat is punt. Nou ja,
Goeie samenvatting wat dat betreft dan toch. Dan denk ik dat we hierna maar eens naar het eerste optreden van de show moeten gaan. Die eer die geef ik aan je, Jeroen. Jeroen, welk nummer wil je zo meteen gaan spelen? Heb je dat al uitgemaakt? Ja, dat wordt toevallig dat iemand me laatst aansprak. Ik deed een heel kort filmpje van mezelf op Facebook en daar zong ik een klein stukje van dit liedje en hij zei ik vind het zoveel mooier dan zoals het op de plaat staat. Kijk, dat is een mooi compliment. Dus dat ga ik proberen te evenaren dadelijk. Nou, dat klinkt goed in elk geval. Voor de tussentijd, de mensen die aan het meekijken en aan het luisteren zijn, heb je vragen aan Jeroen en Glyn hier aan tafel over dingen die je hoort aan tafel, over de muziek die ze maken. Stuur ze vooral door. Dat mag via WhatsApp 06 13 04 8885 of kan via Facebook, YouTube, Instagram, overal waar we live zijn. Maar dus, zoals gezegd, kan in de tussentijd Jeroen zijn gitaar erbij gaan pakken en gaan wij luisteren naar dat live optreden. En eerst even naar Luke Combs en Cold As You. Making their happy hour way home. When guys like me lose girls like you, that's where we run to. They got Whiskey River on the jukebox, a honky-tonk sawdust dance floor, a neon 5 o'clock road clock, and plenty damn many when you want one more. This broke heart fool on an old bar stool, drinking beer almost as cold as you. Bunch of good time numbers on the stall door, a picture of you on the dartboard. Them cinder block walls ain't ever been clean, still ain't as dirty as you done me. Whiskey River on the jukebox, a honky-tonk sawdust dance floor, a neon 5 o'clock road clock, and plenty damn many when you want one more. This broke heart fool on an old bar stool, drinking beer almost as cold as you. When guys like me lose girls like you, that's where we run to. We got Whiskey River on the jukebox, a honky-tonk sawdust dance floor, a neon 5 o'clock road clock, and plenty damn many when you want one more. This broke heart fool on an old bar stool, drinking beer almost as cold as you. Cold as you. Cold As You van Luke Combs in Lucas on Air op RTV Maastricht. Jeroen heeft zijn gitaar erbij gepakt. Gaat het de plaat Is Dit Het Nu spelen. Jeroen, het podium is voor jou. Is dit het nu? Is dit nu het eind? Geboren en getogen, de tijd is omgevlogen. Is dit het nu? Is dit nu het eind? Gelachen en genoten, zeker ook getrokken en geloten. Is dit het nu? Gestrekt lang goed, alleen een foto op die een boek. Geboren school hel werken, dat boek is nu uit. Met niet heel veel, toch heel veel gedaan. En niks te min of te weinig, maar groot en voldaan. Is dit het nu? Is dit nu het eind? Geboren en getogen, de tijd is omgevlogen. Is dit het nu? Is dit nu het eind? Gelachen en genoten,
zeker rooggetrokken gelaten, is dit het nu? Genoten van het leven, gans voorzichtig, maar toch. De Franse zon in het gezicht, dat leeft de vulste nu nog. Genoten van de kenjer, het schoonste wat er is. In eigen vlees en bloed, het ooit het grootste gemis. Is dit het nu? Is dit nu het ding? Geboren en getogen, de tijd is omgevlogen. Is dit het nu? Is dit nu het ding? Gelachen en genoten, zeker ook getrokken geloten. Is dit het nu? Bloed is dikker als water, dat is liefde op het eerste gezicht. Leef nu en niet later, ik blijf terug voor dich. Bloed is dikker als water, dat is liefde op het eerste gezicht. Leef nu en niet later, ik blijf terug voor dich. Met mijn prémon départ, is dit het nu? Is dit nu het ding? Geboren en getogen, de tijd is omgevlogen. Is dit het nu? Is dit nu het ding? Gelachen en genoten, zeker rooggetrokken en geloten. Is dit het nu? Komen nog meer optredens aan van Jeroen uiteraard. Eerst nog even wat muziek. En ook Lin gaat de nummer live spelen. Hier Little Big Town met Pontoon. Step onto the AstroTurf, get yourself a koozie, let's go. Who said anything about skiing? Floating is all I wanna do. You can climb the ladder, just don't rock the boat while I barbecue. Jumping off the back, don't act like you don't want to. Party in slow motion, out here in the open, motorboating. Reach your hand down into the cooler. Don't drink it if the mountains are blue. Try to keep it steady as you recline on your black inner tube. Pontoon, making waves and catch your rays up on the roof. Jumping off the back, don't act like you don't want to. Party in slow motion. Can't beat the heat, so let's take a ride on the pontoon, making
Jumping up the back, don't act like you don't want to. Party in slow motion. I'm out here in the open, motorboating. On the pontoon. Little Big Town met Pontoon. Nou ja, misschien ben je wel aan het luisteren op een boot. Dat kan natuurlijk, hè. Stuur er vooral door via 06 13 04 8885. Kan allemaal met het zomerse weer. En via datzelfde telefoonnummer zijn een paar leuke vragen binnengekomen. Laten we beginnen met een vraag van Carolien. En dat is een bekende naam voor Clin, begrijp ik. Moeders die een vraag opstuurt. Wat leuk. Een hele goede vraag ook. Want waar zijn Jeroen en Clin het meest trots op als artiest? Nou, laten we dan bij jou beginnen, Clin. Oké, waar ben ik het meest trots op? Hele goede vraag. Ja, ik denk dat ik... Als in trots op mezelf ben ik dan meer. Dat ik die stap heb genomen om dat uit te brengen. Ja, je eigen muziek. Ja, want van mezelf ben ik best wel ingetrokken in mezelf. En dit is natuurlijk iets totaal anders dan dat. Weet je, die treed ik naar buiten. In dat opzicht. Dus in dat opzicht ben ik wel trots dat ik die stap heb durven te nemen. En dat ik die ook nu blijf bewandelen. Ja, zeker. Ja. En dat zelfvertrouwen hebt verzameld. Ja, en dat is ook absoluut iets om trots op te zijn. Ja. Maar dat straal je niet uit trouwens, dat je dat niet hebt. Zelfvertrouwen. Oké. Dus. Oké, nou. Kijk. Dus, bedankt. En dat groeit alleen maar natuurlijk des te meer dan het repertoire wordt uitgebreid. Zometeen ga jij ook een nummer live spelen. Maar ja, dan stellen we uiteraard ook de vraag aan Jeroen. Wat is voor jou daar het antwoord op Jeroen, op die vraag? Dat ik inderdaad uiteindelijk de stap heb genomen om toch weer muziek te gaan maken. Wat ik vroeger al deed, maar vroeger in een band. Echte rockmuziek en later... en dat ik nu heb gekozen voor het Limburgstalige. En vooral ook dat ik heb gekozen voor het kleine lied. En dat ik toch heb mogen bewijzen dat je zelfs met een klein liedje, wat helemaal niet overgeproduceerd is, zelfs nog alleen maar tegenovergesteld hebt, dat je dan toch schijnbaar in Limburg op 1 kan eindigen. Ja, en zo natuurlijk ook een boodschap kunt overbrengen. Krijg je dan dus op datzelfde telefoonnummer een appje binnen van Peter, die zegt dat het optreden heel erg goed klonk. Dus dat vond ik ook wel natuurlijk aardig van hem om te horen. En nogmaals, zoals gezegd, hebben we mensen vragen aan de artiest hier aan tafel. Altijd leuk als dat binnenkomt. Stuur het vooral door via 06 13 04 8885. Ik dacht eigenlijk dat je overigens ook wel nummer Just Wie in dat Book ging zeggen als antwoord, Jeroen. Maar dan moeten we die nu maar even draaien. Ja, want daar is het allemaal... Ja, natuurlijk, daar ben ik mega trots op. Want dat is eigenlijk de reden dat ik weer muziek ben gaan maken. Door dat liedje dacht ik van, Jezus, waarom ben ik al die jaren gestopt met muziek maken? Ja, dat weet ik wel, omdat je kinderen krijgt. Live. Dus nee, daar is het allemaal mee begonnen. Nou, dan absoluut. Is dat een mooi bruggetje om te maken bij deze dus Jeroen met Just Wie in het Boek. Doen hem zo smit. De noem zijn binaam, heldig ingreep. En die woord vol hoop en kracht. Je doel bleef sterk, maar wij hadden het bedacht. Als ik die naam nu snel verander, komt het dan nog goed? Er is maar één dat ik het ben, dus vier oude mode. Als ik die naam nu snel verander, komt het dan nog goed? Just wie in de film, just wie in dat boek. Dien voor ik groeit in kracht. Hij gaat niet meer slopen, ontneemt dich al pracht. En die woord, wat hulst du dich groot. Geniet van het leven
oh, dat is die koord. Als ik die naam nu snel verander, komt het dan nog goed? Er is maar één dat ik het wennen. Dus vier houten moord. Als ik die naam nu snel verander, komt het dan nog goed? Je suis in de film, je suis in dat boek. Als ik die naam nu snel verander, komt het dan nog goed? Er is maar één dat ik het wennen. Dus vier oude moeders, ik die naam nu snel verander, komt het dan nog goed? Je suis in de film, je suis in dat boek. Je suis in de film, je suis in dat boek. Jeroen dus, of Zeel beter gezegd, nu met zijn ook prachtige plaat Je suis in dat boek. En we gaan nu luisteren naar een optreden van Glyn. Hij heeft zijn gitaar erbij gepakt, maar dit is dus een nummer wat nog niet uit is, Glyn. Wil je hem nog even toelichten voordat je gaat spelen? Ik wil hem zeker even toelichten. Dit is een nummer, het heet Hiding in Plain Sight. En dit heb ik geschreven voor een voorstelling waar ik aan meedoe, genaamd Boys Won't Be Boys. En het thema van de voorstelling is mannelijkheid. En dat niet iedereen per se in dat stereotypisch hokje past. En daar doen veel acts en artiesten aan mee. Dans, muziek, poëzie. En een van de voorstellingen is morgen in Maastricht, in de NC Theater. En ook nog volgende week in Sittard op 30 mei. Dus ja, het zijn leuke dingen. Het liedje gaat over eigenlijk de kwetsbaarheid die ik vaak in het dagelijks leven mis van mezelf. Maak ik dan wel uit in liedjes. En om het diepste van mezelf een beetje naar buiten te laten treden. En dat is een beetje waar het liedje over gaat. Pas ook een beetje in het thema van mannelijkheid. En dat stereotypisch, gevoelens tonen, kwetsbaarheid is niet iets waar je vroeger aan denkt als je aan het woord man denkt. Maar dat moet een beetje die stereotypische dingen uit de weg ruimen. Mooi, we gaan luisteren naar het optreden van Glyn. Het podium is voor jou. Laying on my back, sweaty fingers, I'm on the fan mode, I shouldn't linger. Your hands on mine is what always calm me. Just like a candlelight, it doesn't last. Lately my mind has been pushing me to the ground. Save me, I'm speaking but no one can hear a sound. I'm tired of hiding in plain sight. Is it okay to say how I feel? Yeah, yeah. Is it okay to say that this is real? Ooh. Is it okay to say that this is real? Hey. I don't have the answers to all your questions, but staying in your aura reveals my true intentions. I let my guard down, inside out like ultrasound. I'm feeling weightless. Oh yeah, yeah. I think all these long conversations might lead to strange revelations. I stepped into the light. Lately my mind has been pushing me to the ground. I'm speaking but no one can hear a sound. I'm tired of hiding in plain sight. Is it okay to say how I feel? Oh. I built a cage inside my chest.
I call it safe, but it's possessed. I'm sorry, baby, I'm still blooming into someone better. Lately, my mind has been pushing me to the ground. I'm speaking, but no one can hear a sound. I'm tired of hiding in plain sight. Is it okay to say how I feel? Oh yeah. Lately, my mind has been pushing me to the ground. Save me. I'm speaking, but no one can hear a sound. I'm tired of hiding in plain sight. Is it okay to say how I feel? I guess it's okay to say that this is real. Ook een mooi optreden van Glyn. En komt uiteraard ook nog meer aan van Jeroen. En er komen weer wat goede vragen binnen. Dus hartelijk dank daarvoor. Gaan we ook zeker bespreken. En heb je nog meer? 06 1304 8885. Of laat het achter via Facebook, YouTube en Instagram bij Lucas en Nick. Crime is high and traffic sucks. A place to park costs $30. Can't see the stars for all the neon. Dog can't even find grass to pee on. Crickets don't sing, the neighbors don't wave. But get flipped off about twice a day. Gotta go inside if you want fresh air. Everybody here just ain't all there. This town is taking its toll, driving us crazy, growing us old, turning us into city folk. I can't keep this up. We need a lot more space, a little more time at a slower pace. Seems to me this town ain't small enough for the both of us. I miss the sound of dirt road gravel and hearing how they're biting at the bait and tackle. The only log jam you'll see all day is an old farm truck hauling hay. I need a plate of mama's fried chicken. I need to see a bird that ain't a damn pigeon. Concrete jungle, more like prison. This life ain't what I call living. This town is taking its toll, driving us crazy, growing us old, turning us into city folk. We can't keep this up. We need a lot more space, a little more time and a slower pace. Yeah, I think this town ain't small enough for the both of us. City folk, we can't keep this up. We need a lot more space, a little more time at a slower pace. Girl, I think this town ain't small enough for the both of us. Seems to me this town ain't small enough for the both of us. Brad Paisley, This Town Ain't Small Enough bij Lucas en Air op RTV Maastricht. 7:15 ongeveer, maar we gaan nog tot 9 uur vandaag door met de show met Glyn en Jeroen, want zij zijn te gast. En we gaan nu maar weer eens luisteren naar een nummer van Zeel. Stop de Tiet, mijn beste Limburgs. Ja, zo wordt mijn Limburgs vandaag toch wel een beetje op de proef gesteld. Dat is alleen maar goed, Jeroen. Maar ja, dan nog even terug kort op die artiestennaam. Begin van het uur hoorden we al
dat je dat gedaan hebt en het proces erachter. Maar waarom precies Zeel? Waarom de naam Zeel? Wat bedoel je daarmee? Zeel is gewoon het Limburgse woord voor ziel. Ik maak muziek uit hart en ziel. Dus denk van, ziel op zijn plat is Zeel. En je spreekt het hetzelfde uit op zijn Nederlands als op zijn dialect. Het blijft Zeel. Dus ik denk dat is wel handig. Dat het niet dan ook nog eens andere uitgesproken. Dan moet je gaan uitleggen hoe spreek je het uit. En volgens mij is zelfs ook nog in het Grieks Zelos staat voor de god van passie. Zover ik me kan herinneren. En denk dan kom je weer bij God en dan kom je bij mijn achternaam Heilige. En denk, dan is de cirkel rond. Ik denk, oké, waar gaat het naartoe? Maar ik kan je er niet op factchecken over dat Griekse gedeelte, maar dat nemen we gewoon aan. Dus nee, leuk joh. Zo kom je er wel uit. Maar het was ook een beetje een praktische keuze wat je in het begin zei van Jeroen Heilige is een mond vol. Ja, het is een hele bek vol. Ik denk van dat gaan we niet. Jeroen Heilige, hoe spreek je dit uit? Nee, laat maar. Ik denk, doe het lekker kort. Ik hou van kort. Zeel. Ook mijn teksten gebruik ik liefst altijd zo weinig mogelijk woorden. Minimalistisch, hè? Hoe less is more. Ja. Wat je waar we het al over hadden. Nee, dat is een goede aansluiting daarop, inderdaad. We gaan luisteren naar Stop de Tiet. Een van de nummers die allemaal zijn uitgekomen nog eigenlijk na de keren dat je hier eerder te gast bent geweest. Want je hebt dus flink wat nummers uitgebracht. Waar gaat dat nummer over? Stop de Tiet gaat over dat je af en toe wel eens dingen doet waar je achteraf minder trots op bent. En dat je denkt van, dat zou ik graag overnieuw doen. Stop de tijd en draai hem terug. Een nieuwe kans, je boe een brug. Stop de tijd, draai hem terug. Nieuwe kans, ik bouw een brug. Ik versta het helemaal hoor. Misschien niet alle luisteraars. Nee, zeker. En dat is eigenlijk een beetje gekomen van dat jaar dat Metallica op Pinkpop speelde. Toen deed een van de kinderen van mijn broer deed toen de Heilige Communie. En daar ben ik wel geweest, maar ik wilde per se nog terug naar Pinkpop, want dat zou dan anders de eerste keer zijn dat ik niet zou zijn geweest. En toen ben ik wel mijn lood in mijn schoenen ben ik naar Pinkpop gegaan. En toen was het daar zo'n slecht weer. Ja, ik denk, dat is een boontje, komt om zo'n loontje. Dat is gewoon mijn straf, omdat ik per se naar Pinkpop wilde. En dus, maar wat je ook dus ziet op de cover is dat het heel slecht weer is, donkere lucht. Ja, maar we hebben de cover op de televisie erachter staan. En dat is een beetje ook de lucht wat er toen was bij Metallica. Die was gewoon groen. Ja, groene lucht. Ja. Aanjagend groen. Dat is echt het einde van de wereld. Oké, dat is wel leuk. Een leuke gedachte wat je erbij hebt. En het schoentje zie je van, want je komt erin van bij de Sean pas trek hem aan. Dus als je denkt dat liedje gaat er voor jou, prima. Kijk, zo weten we toch de betekenis daar ook al bij. Dan kunnen we nog maar één ding doen en dat is natuurlijk gewoon luisteren naar Stop de Tiet. Dat gaan we dan ook bij deze doen. Wil je hem zelf aankondigen, Jeroen? Jazeker. We gaan luisteren naar een liedje van Zeel en dat is Stop de Tiet. Na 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 na. Na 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 na. Hoe werd zo'n pas trekken man? Na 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 na. Na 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 na. Hoe werd zo'n pas trekken aan? Een beslissing, een besluit. Soms gaat het goed, soms pakt dat niet goed uit. En als de moest kiezen, geen fratsen of teun, maar kies dus wies. Anders kleurt de hemel onheilspellend groen. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd en draai hem terug. Nu je kans, ik boe een brug. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd, vergeef de baan. Zing dit lied voor wij zo'n pas trekken aan. Met gepaste trots, of je scharoets neer. Dan deed het pijn, deed het verdriet. Kies ik voor dich, wel een verborgen kus. Aujourd'hui, je ferme les yeux. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd en draai hem terug. Nu je kans, ik boe een brug. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd, vergeet de baan. Ik zing dit niet voor wij zo'n pas trekken aan. Dus blijf niet denken, het is klaar met kruis.
gevoel, gedachten. Stank op, maak die eigen keus. Probeer die gedachten te verzachten. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd en draai hem terug. Nu je kan zich boerenbuk. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd, vergeet de waan. Ik zeg dit niet, voor wij de show pas trekken. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd en draai hem terug. Nu je kan zich boerenbuk. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd, vergeet de baan. Ik zing dit lied voor wij de show pas trekken. Voor wij de show pas trekken. Voor wij de show pas trekken. Het spijt mij, vergeef mij, stop de tijd, vergeet de waan. Ik zeg dit lied voor wij de show pas trekken. Je luistert naar Lucas On Air. I'm the kid in the classroom sitting on her hands. I'm a wayward Baptist trying not to dance. I've been looking in the mirror saying, girl, you gotta chill. But I can't sit still. I'm an outside dog on the inside leash. I'm a limb in the wind trying to shake off a leaf. I'm a raindrop running down a cracked windshield. I can't sit still. I ain't caught my breath since I took my first, so I guess I'll rest when I'm in the dirt. It's a sweet relief, it's a bitter pill. I'm an addict, it's a habit I can't kill. I can't sit still. I can't sit still. When my hat's hung up and my boots ain't on, thoughts in my head have a mind of their own. I'm climbing up the walls, I'm going downhill. I can't sit still. I ain't caught my breath since I took my first, so I guess I'll rest when I'm in the dirt. It's a sweet relief, it's a bitter pill. I'm an addict, it's a habit I can't kill. I can't sit still.
Lainey Wilson met Can't Sit Still. Dat kunnen wij ook zeker niet in deze uitzending van Lucas on Air op RTV Maastricht. Want het eerste uur is al voorbij, maar geen zorgen. We gaan nog een heel tweede uur er tegenaan met nog veel meer gespreksonderwerpen die er allemaal aan gaan komen en die ook volop binnen blijven komen. Dat is ook alleen maar leuk om te zien natuurlijk. We krijgen onder andere een vraag binnen van Frank. Die vraagt het aan Glyn, maar die zetten we ook gewoon door aan Jeroen, die vraag. Zetten we jou in het CC erbij, Jeroen. Want waar kunnen we je nog allemaal live zien? En dat vind ik wel altijd een leuk onderwerp om aan te halen, het live spelen. Dat is iets wat jullie hier gedaan hebben en natuurlijk ook heel goed doen. Maar als je een solo act hebt, Glyn, dan is eigenlijk gewoon erop uitgaan met je gitaar de manier om volgers te verzamelen eigenlijk, toch? Ja, dat is wel het ding. Ja, dat klopt. Ja, kijk, nu ik live optreed en zo met mijn eigen act heb ik... in het begin ik dan alleen met gitaar natuurlijk en zang, maar ik heb bijvoorbeeld nu laatst op Mama's Pride gespeeld. En toen had ik ik had backing tracks gebruikt. Mm-hmm. Dus wel echt een andere dimensie die erbij is gekomen. Dus dat vult echt ook weer een beetje. Maar in principe kan alles gewoon inderdaad met gitaar en zang en erop uitgaan. Er is gewoon veel optie, weet je. Maar heb je die ambitie om dat meer te doen of niet? Met backing tracks? Ja, nee, maar ook het spelen in het algemeen. Gewoon jawel, zeker. Ik heb nog wel natuurlijk dingen opstaan nog... die ik ga doen. Bijvoorbeeld dan die voorstelling van Boys Won't Be Boys die eraan zit te komen. Ook bij de Limburgse Week van de Popmuziek gaan we wat doen. Altijd belangrijk, dus ook altijd onderwerp. Wij staat er nog niet online. Maar ik speel ook aan de waterkant. In Venlo is dat. Ik ga ook inderdaad in een Irish Pub ga ik ook spelen. In John Mullins Irish Pub. Binnenkort. Dus... genoeg. Dus ja, dus er is genoeg te doen. Genoeg op de agenda. Te doen, ja, zeker weten. Als jij speelt met zo'n backing track, is dat niet spannend? Want ik weet dat, ik heb vroeger in een kinderbandje gespeeld en we speelden toen rockmuziek. En later zijn we dat gaan doen. Eerst deden we dat live en later met een backing track. Ja. Maar jezus man, Het is heel erg. Je mag niks missen, hè, want dan zit je er helemaal naast. Ja, het is wel tricky. En ik doe dat nog niet zo lang. Ik heb dat bij Mama's Pride echt de tweede optreden dat ik dat deed. Dus ik vind het wel spannend, want je bent wel een beetje... afhankelijk, zou ik maar zeggen, van de backing track. Ja, stel die backing track zou een keer uitvallen. Ja, kijk, ik heb nog een gitaar erbij, maar... En als je wil improviseren, dat kan niet, hè, want die track loopt. Of kan dat wel? Dan zou dat wel gepland moeten zijn. Ja. In principe. Ja. Dus dat is echt iets heel nieuws voor mij ook. Dus, maar ik vind het wel super leuk om te doen. Maar even een hele praktische vraag. En waarom zou je dat doen, zo'n backing track? Is dat gewoon omdat dat dan voller klinkt? Omdat dat een beetje iets veiliger is? Als je eigenlijk geen... band hebt in dat opzicht, dan kan je een backing track gebruiken. Maar in principe bands gebruiken ook backing tracks. Mm-hmm. Heel veel. Die misschien iets minder opvallend zijn, maar zeker maar kijk, als ik een solo-artiest is het natuurlijk logisch dat ik dan, als je dingen hoort, dat niet live gespeeld wordt, laat ik het zo zeggen. Ja, maar ik denk dat het wel iets meer zekerheid geeft of zo dan, waar je van oké, dit moet ik doen op het podium. Ja, dat is ook meer van, dat is echt de sound van mijn muziek. Dus zo komt dat ook dan live ook dan ook zo over. Mm-hmm. Dus kijk, what you see, what you get. Ik snap het in jouw geval helemaal, hè, want omdat je alles zelf produceert. Hè, dus je hebt heel veel toeters en bellen in je liedjes verwerkt. En als je het helemaal uitgeleid en je bent helemaal alleen, dat kan een keus zijn, maar dan mis jij misschien dingetjes. Want ik wil dat mensen dat juist wel die dingetjes horen, want dan zijn mijn liedjes ook af. Ja. En dan snap ik dat je kiest voor een backing track. Ja, ik heb vele coole dingen erin zitten die ik denk, dat is tof. Of je zou inderdaad iemand anders moeten meenemen. Hè? Want als ik live speel, ik doe dat met mijn broer. Ja. Want ik zou het niet, ik zou het wel alleen kunnen, maar dan mis je wel die tweede stem en dat extra gitaartje of die piano. Ja. En dat zou ik niet willen doen. En dat is een beetje een opstap voor meer. Ja, uiteindelijk denk ik van, het zou wel cool zijn om een band op het podium te hebben. Maar dit vind ik wel een goede... middenweg. Een goede middenweg om dat op te lossen. Ja, het is wel een goede duiding eigenlijk die je geeft, Jeroen. Want ook voor mij wel een opheldering. Ik denk voor mensen die geen ervaring hebben met op het podium staan of muziek maken of zo. Dit wel interessant vinden om te horen waarom dat soort keuzes worden gemaakt. En hoe dat dan... zodat je een beetje weet waar je naar kijkt als je, als je in het publiek zit. Ik zag toevallig vandaag een filmpje op Facebook. Er staan dus twee gasten, een drummer en iemand op een viool, geloof ik. En die hadden een backing track. En dan valt die laptop dicht. En alles was weg, je hoorde gewoon niks. Ja. Dus hun toevoeging was minimaal. Jeroen, voordat dat hier ook gebeurt, moet ik je nu af gaan kappen. Want het nieuws van 8 uur is hier. Dan tot zo na het nieuws. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur.
Dit is Jos Tuinstra met het Radio Nieuws. Rusland en Oekraïne geven elkaar de schuld na een dodelijke aanval in de bezette regio Luhansk. Volgens Russische functionarissen kwamen 4 mensen om het leven toen Oekraïense drones een studentencomplex in Starobilsk troffen. Ze spreken van een opzettelijke terroristische aanval. Oekraïne noemt de Russische lezing manipulatie en zegt alleen militaire doelen te hebben geraakt, zoals munitiedepots en luchtafweer. Onduidelijk is of het getroffen universiteitsgebouw door Rusland voor militaire doeleinden werd gebruikt. Op het ministerie van Financiën waren beide staatssecretarissen al in de zomer van 2025 op de hoogte van een datakluis met mogelijk belangrijke informatie voor de toeslagenenquête. Dat blijkt uit een tijdlijn die is vrijgegeven door de huidige bewindslieden Sandra Palmen en Eelco Ehrenberg. De kluis kwam pas veel later in de publiciteit, wat vragen oproept over de transparantie binnen het ministerie. De Tweede Kamer wil nu duidelijkheid over waarom de informatie niet eerder is gedeeld. De VS verhogen opnieuw de druk op hun NAVO-bondgenoten. In Helsingborg waarschuwde minister Marco Rubio dat Europa en Canada meer moeten investeren in defensie en zich actiever moeten opstellen in de oorlog tegen Iran. Europa kreeg een duidelijke boodschap mee richting de NAVO-top in Ankara, waar landen moeten laten zien dat ze hun belofte van 3,5% defensieuitgaven nakomen. NAVO-chef Mark Rutte benadrukt dat de VS betrokken wil blijven, maar dat Europa nu echt meer verantwoordelijkheid moet nemen. In de regio Den Bosch is een echtpaar aangehouden dat hun minderjarige dochter jarenlang zou hebben uitgebuit. Volgens de arbeidsinspectie moest het meisje vanaf jonge leeftijd extreem lange werkdagen maken op markten in Nederland en België. De autoriteiten spreken van ernstige uitbuiting en onderzoeken of er meer kinderen betrokken zijn. Het meisje is opgevangen en krijgt begeleiding. Het Openbaar Ministerie bekijkt welke vervolgstappen worden genomen tegen het stel. Dan nog het weer. Het blijft nog lang zonnig bij een zwakke tot matige wind uit het zuidoosten. Vannacht daalt de temperatuur naar een graad of 12. Morgen opnieuw zonnig en warm. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Lucas on air. Lucas Le Jeune. Like that, you got that little tattoo playing peekaboo on your back. Yeah, if you wanna impress me, baby, here's my plan. All you gotta do is put a drink in my hand. Yeah, fill it up, I'll throw it down. When you drive me home, take the long way around. You be my lowest lane, I'll be your Superman. All you gotta do is put a drink in my head. My head Monday morning at alarm clock sings. It goes bang, bang, bang while it ring, ring, rings. Yeah, I'm ready to roll if you wanna rock again. All you gotta do is put a drink in my hand. Yeah, fill it up, I'll throw it down. I got a little hungover, still hanging around. Yeah, that hair of the dog
Eric Church, Drink in My Hand. Tweede uur van Lucas en Air op RTV Maastricht, 22 mei 2026. En als je ook een drink in your hand hebt, een lekker drankje erbij hebt gepakt, dan snap ik dat wel. Met dit weer op de vrijdagavond hier, wanneer wij het weekend ingaan. En nog een uurtje naar Lucas en Air gaan luisteren. Dank aan iedereen die vragen aan het insturen is, die aan het kijken en het luisteren is. Er zijn behoorlijk wat mensen, dus dat is alleen maar goed. Maar ja, dat heb je natuurlijk ook met 2 supersterren aan tafel als Jeroen en Glyn. Die nemen de luisteraars wel mee. En ik hoop dat jullie het een beetje leuk vinden tot nu toe. Ik heb het heel erg naar mijn zin. Ja, waren absoluut. Natuurlijk al bekend met het programma, maar hebben nu toch heel veel nieuwe dingen te melden. En dan is het toch ook hoog tijd dat je weer eens overnieuw aanschuift. Wat ik me wel afvraag in jouw geval nog, Glyn, is... je doet natuurlijk veel met Orange Moon ook. Hebt veel ervaring in die muziekwereld. Helpt die ervaring dan die je vanuit Orange Moon hebt opgedaan ook in het maken en het schrijven van de solo act? Ja, zeker weten. Kijk, dat is natuurlijk wel heel anders dan, want die sta ik dan alleen en even is met een band. Maar het voelt gewoon wel heel vertrouwd om op het podium te staan. Het is gewoon super leuk om te doen. En als ik niet met Orange Moon eerst muziek ging maken en meteen begon met Solo Act, dan was het misschien heel anders geweest. Dan was het misschien iets minder zelfvertrouwen om dat ook op het podium te doen en om dat te uiten. Dus dat heeft, het heeft me heel veel gebracht. En super leuk om muziek te maken met andere mensen. Maar mijn eigen project is natuurlijk ook super om dat te mogen doen. Ja, lijkt me wel de combinatie is gewoon fijn, weet je. Ja, maar het lijkt me wel met een band bijvoorbeeld dat je toch sneller input krijgt van andere kanten. Van, misschien kunnen we dit zo doen, misschien kunnen we dat zo doen. Dat wil je natuurlijk ook wel met je eigen muziek hebben, lijkt me. Of niet? Of hoe pak je dan aan? Ja en nee. Ik denk dat... Ja, als je in een band zit, is het ook vaak compromis sluiten. En soms vind je een idee cool, soms ook weer niet. Maar soms doe je dat idee toch wel. Weet je, dat is toch een beetje een samenwerking wat je doet met een band. Ja. En als ik alleen ben als solo act, als Glyn, dan hoeft dat niet. Dan hoeft dat niet en dan doe ik echt wat ik wil, laat ik het zo zeggen. Yes. En natuurlijk vraag ik feedback aan andere mensen of laat ik mensen mijn nummers luisteren van wat vind je daarvan? Geef me eens feedback erover, weet je. En dan neem ik dat ook ter harte, weet je. Dat neem ik ook zeker mee, maar uiteindelijk heb ik dan wel natuurlijk het laatste besluit. Ja, nee, zeker. Dat absoluut. Hoe pak jij dat aan, Jeroen? Vraag jij je wel rond of is het ook gewoon, ik schrijf het en dit is het? Ik maak het en dan laat ik het horen aan mijn broer. En als mijn broer zegt het is goed, dan is het goed. Ook top. Dat is een goed samenwerkingsverband wat dat betreft natuurlijk. Hè? Zo kom je natuurlijk ook wel ergens. Maar ik vind het gewoon leuk om te ontdekken hoe je dat aanpakt. Hoe iedereen dan tot die muziek komt. En die muziek, daar hebben we natuurlijk nog veel meer nummers van klaarstaan. Daar gaan we er zeker ook genoeg van draaien. En ook natuurlijk wat kantje muziek beluisteren. Onder andere deze plaat, Justin Moore, hier in Lucas en Air. En heb je vragen, stuur ze vooral door, nog voor het tweede uur. I was a cold beer drinker down at Joe's place. A corner pocket sinker at a pedal down pace. Another man's early was my getting home late. Fast as a whiskey shot. And everything changed, cause with the woman you love, you'll talk all night. Buy 5 acres and a farmhouse and paint it bright white. With a woman you love, you'll get home at a decent hour. Don't need to look no more, cause you finally found her. No, forever just ain't long enough with a woman you love. I still make a little noise, raise a little hell, running with the boys, making stories we don't tell. I trade a million nights of getting loose and turn full, but just one night with her dress on the floor. 'Cause with a woman you love, you talk all night. Buy 5 acres and a farmhouse and paint it bright white. With a woman you love, you'll get home at a decent hour. Don't need to look no more, 'cause you finally found her. No, forever just ain't long enough with a woman you love. Her whisper in my ear made a brand new man. Now the same heartbeat's got a brand new plan. With a woman you love, you'll talk all night. Buy 5 acres and a farmhouse and paint it bright white.
With a woman you love, you'll get home at a decent hour. Don't need to look no more, cause you finally found her. No, forever just ain't long enough. With a woman you love. Yeah. With a woman you love. Lucas on Air. Show you what you need to see and nothing more. At least I got the decency to shut the door. You said that you want all of me, but I know you're a liar. Every time I let you in, I start to hear them tires in the middle of the night. In the back of my mind, like a chill running down my neck. So I bite my tongue and I lie in self-defense. Ask me how I've been, I'll say I'm great, but under my skin, I'm not okay. Honey, I've been scared to death, looking in the mirror. Just another day in the kingdom of fear. Ask me how it goes, I'll say I'm fine. But if you look close, I ain't doing alright. Honey, I've been scared to death, wipe away the tears. Just another day in the kingdom of fear. The kingdom of fear. Baby, I've been building walls too high to climb. I hope you know it's not your fault, it's by design. I know I've been a lot of things, but I won't be your burden. I won't be that person that calls you when I'm hiding in the middle of the night. In the back of my mind, like a chill running down my neck. So I bite my tongue and I lie in self-defense. Ask me how I've been, I say I'm great, but under my skin, I'm not okay. Honey, I've been scared to death, looking in the mirror. Just another day in the kingdom of fear. Ask me how it goes, I'll say I'm fine. But if you look close, I ain't doing alright. Honey, I've been scared to death, wipe away the tears. Just another day in the kingdom of fear. Oh, I've been hurting worse than bad. I need someone who's got my back. Oh, I've been hurting worse than bad. I need someone, but if you ask me how I've been, I'll say I'm great, but under my skin, I'm not okay. Honey, I've been scared to death, looking in the mirror. Just another day in the kingdom of fear. Ask me how it goes, I'll say I'm fine. But if you look close, I ain't doing alright. Honey, I've been scared to death, wipe away the tears. Just another day in the kingdom of fear. The kingdom of fear. Cameron Whitcomb en Kingdom of Fear bij Lucas on Air op RTV Maastricht. Bijna 14:15 ongeveer. 14:08 dus hier bij Lucas on Air op RTV Maastricht. We gaan luisteren naar de plaat van de maand. Dat is nog volgens mij nog deze week en volgende week nog Bittersweet Frictions van Mitch Menzo. En volgens mij ben jij als eerder plaat van de maand geweest, Jeroen, uit mijn hoofd. Hè? Dus we hebben een hele waslijst aan artiesten bij Lucas on Air die langskomen. Dat zie je alleen al op de Wall of Fame. Dit is alleen 2026 overigens. Hè? Dus iedereen die daarvoor te gast is geweest, die moet nog een keer langskomen om te tekenen. Onder andere de rest van Orange Moon natuurlijk. Jij hebt getekend nu, Glyn, maar de rest hebben we ook nog nodig. Ja, ik ga zo vragen. Maar ik vraag hem aan jou dan de vraag, Glyn. Welke van jouw platen mogen we nomineren als plaat van de maand? En dat is dan dat je 4 weken lang in de playlist staat. Oh. Het mag ook een plaat zijn die nog niet uit is. Dus bijvoorbeeld die je net gespeeld hebt of die je nog daarna nog gaat maken. Want het is natuurlijk lang na die laatste muziek wat je hebt. Ik zal kiezen tussen degenen die uit zijn nu. Overloaded en Hiatus. Overloaded en Hiatus. Ja, kijk, persoonlijk ben ik wel echt... Ja, Hiatus vind ik een super mooi nummer. Dat is mijn eerste nummer die ik uit heb gebracht. Gaan we nog naar luisteren, een speciale betekenis. Maar Overloaded is dan weer de zomerse uptempo banger. Keuzes. Als ik moet kiezen, dan ga ik toch voor... ik ga voor Hiatus. Oké. Hiatus. Nou, daar gaan we zo meteen nog naar kijken en luisteren. Zelfs nog kijken in de vorm van de lyric video die je hier dichtbij Maastricht hebt opgenomen. Dus dat is ook heel mooi natuurlijk. Ja. En dat past al helemaal natuurlijk met het weer van vandaag. Want dat ziet er heel mooi uit, die plaatjes. Maar dan staat dat in elk geval genoteerd. Gaan we van nu luisteren naar Bittersweet Frictions als plaat van de maand van mij. Je luistert naar
Lucas on Air. Hey, ik ben Mitch Menzo en deze maand is Bittersweet Frictions plaat van de maand bij Lucas on Air. Finding luck in normality, getting hurt in everything I see. No addiction left me in a friction. No more exciting when writing, stuck in hiding. Lost my ways, tracking days, no new trace as it shatters as glass. Lost friends along the way, finding new words that make you stay. How do I get away? How do I get away? Lost my ways, tracking days, no new trace as it shatters as glass. De synthesizer klanken van Mitch in Bittersweet Frictions. Erg mooi. En dat is nog 1 maand of 1 week plaat van de maand. Volgende week nog in mei dan natuurlijk. En gaan we nu door naar de battle. Want dat zijn ook weer 2 platen tegenover elkaar van artiesten die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas on Air. Of in dit geval kan ik beter zeggen 2 bands die te gast zijn geweest bij Lucas on Air. Jody Moon en de Herfsthanenband staan deze week tegenover elkaar. Voor de reden dat ze alle 2 nieuwe muziek hebben uitgebracht. Beide de bands zeggen jullie iets, zowel Jody Moon als de Herfsthanenband. Misschien is het wel leuk om dat dan even aan te knopen, Glyn, in de vorm van... jij kent een paar bandleden van de Herfsthanenband goed persoonlijk, omdat je daarbij in de klas hebt gezeten. En dan is het wel leuk om ook even je muzikale scholing dan aan te halen. Want jij hebt er zelfs voor gestudeerd eigenlijk. Hè? Ja, eigenlijk wel. Dat klopt. Dat is de popmuzikantopleiding op het Vista College in Heerlen. En daar zaten dan de drummer van de Herfsthanenband, Joshua, en de toetsenist, William, bij mij in de klas. Dus, dat is superleuk en ik heb ze laatst nog gesproken. Dus, Zeker. Ja. Nou, en ook wel een hele praktische opleiding natuurlijk, waar je waarschijnlijk vandaag de dag nog steeds heel veel aan hebt. Vervolgens ook nog doorgestudeerd in de muziekwereld. Ja, hoe heeft dat verder nog de muzikant die je vandaag bent, zeg maar, beïnvloed? Nou, die opleiding heeft mij zeker heel veel geholpen. Je kon je dan aanmelden voor voor zang heb ik mij aangemeld. Voor gitaar kon je doen toetsen. Maar ik heb zang gedaan, want dan kon ik zang en gitaar een beetje combineren. Dat was eigenlijk de insteek ervan. En toen was ik nog heel erg timide en vond ik nog best wel eng om alleen te zingen. Want toen had ik eigenlijk nog alleen, met duo dan Maximus Glyn, wat het toen was. Toen zong ik soms erbij, niet altijd. En nu moest ik wel echt die voorgrond nemen. Mm-hmm. En daar heb ik echt wel heel veel geleerd over. En hoe je dan die stage presence pakt. En meer mensen aankijken in het publiek, weet je wel, dat soort dingen. En ook om dan met een band op te treden. Dus het heeft muzikaal echt superveel gebracht, eigenlijk. En daarna heb ik dat afgerond, 3 jaar. En toen ben ik naar Tilburg gegaan voor de produceropleiding in de Volvo Studio. En dat is dan meer dan de productiekant van liedjes maken. En hoe neem je nou een drums op? Hoe doe je nou die mic fatsoenlijk voor de gitaar? Ja. En dat soort dingen allemaal. Ja, inderdaad. En ik denk dat je dat dus terug hoort komen, zoals je al zei, hè, Jeroen. Het ja, is, absoluut. volledig, Dat hoor je eigenlijk in zijn liedjes, dat ze gewoon mega goed geproduceerd zijn. Ja. Je hoort het ook in de muziek van Jody Moon en de Herfsthanenband, die deze 2 weken of deze keer in de battle staan. Eerst Knowing en daarna Mooie Mins van de Herfsthanenband. Let go and all the same, I am moving on with a certain kind of knowing. To tease on every cheek 3 times in a row. Is there a remedy for this innocence of hoping?
I go, there is light in the back, and through the cracks it's showing. And I know that sometimes when I feel the fight and the glass is too thick to see the world outside, I just need to feel that these memories won't erase me. Words that keep our minds in shape. I will go alone. Try to fight my fear of heights. I've headed far too low. While I'm moving on, I'm moving on. Words that keep our minds in shape. I will go alone. I'll try to fight my fear of heights. I've headed far too low. While I'm moving on with a certain kind of knowing. Oh hey, ooh, yes, I'm moving on with a certain kind of knowing. Lucas on Air. Lucas Lejeune. Dit was pas het begin verdicht van al die druimen. En wellicht mag sticht die gans tot boven nog wel voor. Die bestemming was onbekend. De nemers net zo goed gezind. We vieren dig en dien verholen door. Maar toch, het had niet zo mogen gaan. We zingen en zo blief ze even staan. Ik neem verlief, wie ik verloor. Want ze leven in ons allemaal door. Niet vergoed van ons weggegaan. En een mooie mens die altijd bestond. Er is één ding dat ik zeker weet. Als 10 ster aan de hemel stijgt, dan kijken we nog naar dezelfde maan. Maar weet dat het missen niet verdriet. Ik denk aan dich wanneer die ster al schiet. Ik neem verlief wie ik verloor. Want ze leven in ons allemaal door. Niet vergoed van ons weggegooid. En een mooie mens bleef altijd bestaan. Ik neem verlief wie ik verloor. Want ze leven in ons allemaal door. Niet vergoed van ons weggegooid. En een mooie mens bleef altijd bestaan. De Herfsthanenband
als onderdeel van de battle. Dus wie weet dat ze dit nummer wel op Pinkpop gaan spelen. Want ze openen dat dus natuurlijk, hè, Jeroen, wat je zei. Maar dat hebben ze natuurlijk gewonnen. En dat was heel erg mooi. En de winnaar van de battle, die kun je als luisteraar zelf bepalen. Ga naar Lucas Neer op social media, Facebook, Instagram. En dan kun je stemmen welke van de twee volgende week weer in de playlist moet staan. Hebben jullie een voorkeur van wat jullie gehoord hebben? Wie zou jij stemmen, Glyn? Nou, muzikaal gezien, hè? Muzikaal gezien, mijn smaak zal meer dan Jody Moon zijn. Ja? Oké, ja, dat vind ik wel, ondanks dat je herfstbaan aan de band goed kent natuurlijk. Ja, maar ik vind het wel leuk. Tuurlijk, ik vind het wel leuk. Ja. En jij, Jeroen? Ja, qua vibe inderdaad Jody Moon. Maar de hersen aan de band, ik vind vooral hem, dat zei ik net al, hij straalt wat uit. Hij staat op het podium energie, en hij pakt, hij heeft energie en dat doet hij heel goed. Ja, zijn echt wel supergoed hoor. Ja. Dus 1-1 dan, Jeroen? Of maak het 1-1. Dat is alleen maar goed, want dan kunnen de luisteraars thuis het verder beslissen. In het geval dat het gelijk blijft, dan tellen de stemmen aan tafel dubbel. Maar ook in dat geval is dat lastig in dit geval. Dus ja, dat moeten we toch altijd... soms als we een oneven aantal hebben, dan kan dat de doorslag geven. Maar we gaan het zien hoe dat zich uit gaat pakken natuurlijk volgende week weer. Vorige week hadden we ook een winnaar. Nou, dat was Sunset Cinema. Mooi bruggetje ook naar het goede weer vandaag natuurlijk. Want zij hebben vorige week de battle gewonnen met de plaat Gone Wrong. With my head held up high, trying to fix it on this moment in time. I thought my visions told me clearly, but my head is the one that leads me to the door. I need to understand the meaning of this everlasting feeling you gave to me. Oh, feelings can be strong, but can we keep this love from going wrong? I can feel something is wrong. And I know this feeling is gone. In this world, would you leave me when you know that I need you the most? I want to know everything you're thinking. Oh, I'm feeling all your stares and paint them black. I'll make you evil in my head. It's nothing to do with anything you've said. I just do. Oh, so you need to stop me, shake me up, and plant my stubborn feet in the ground. See me float in my crazy thought. I can feel something is wrong. Oh, I know this feeling is gone. Oh.
Sunset Cinema als winnaar van de battle van vorige week om exact 8:30 hier bij Lucas on Air op RTV Maastricht. We gaan de hiatus luisteren, Glyn. We hebben de lyric video ervan van klaarstaan waar jij door het prachtige Limburgse Heuvelland of Maastrichtse Heuvelland loopt om het beter te zeggen. En dat horen Maastrichtenaren hier natuurlijk ook graag. Maar dat is ook gewoon zo. Dus dat is gewoon een feit. Het is de toekomstige plaat van de maand. En waar gaat die over? Waar wil je deze dan nog toelichten? De eerste plaat die je echt als onder je solo act hebt uitgebracht. Ja, dat is inderdaad de eerste plaat. Dit hiatus. Het woord neemt een pauze nemen. Take a break van de wereld. Maar ook vooral van mijn eigen gedachten die kunnen blijven rondspoken op bepaalde tijden. En dan, om die pauze te nemen, vind ik het leuk om naar buiten te gaan. Zeker in de natuur in Maastricht. Vind ik echt een super mooie plek hier in Nederland. Dus dan ga ik daar heel graag wandelen. En ook gewoon samen met mijn vriendin te zijn, samen leuke dingen doen. Dat zijn een beetje de tijden dat ik een beetje uitschakel, laat ik het zo zeggen. Dat ik even op de knop duw en even nu even ontspannen, relaxen. Want dat mag ook. Dat mag er ook zijn. Niet alleen maar werken. Maar dat is ook, zeker tijd nodig om rustig aan te doen soms. Absoluut. En het is dus ook een wat rustiger nummer. Ja. Dat past natuurlijk bij de boodschap. Is dat dan de stijl die je wat meer maakt onder de solo act? Of wordt het hierna wel wat meer uptempo qua nummers? Nou, het is een beetje een mix van dan deze stijl en dan inderdaad wat meer met een goede beat, zeg maar. Een beetje uptempo. Dus, maar het blijft natuurlijk wel in de stijl van R&B soul pop. Maar ik vind dat is een goede mix. Dynamiek. Mix. Dynamiek die erin moet hebben. Ja. We gaan er naar kijken en luisteren. Jij hebt nog geen van je eigen platen aangekondigd, Glyn. Dus dat wil ik eigenlijk dan wel laten doen. Dus ik zou zeggen, take it away. Oh, zeker. Nou, dit is Hiatus on Lucas on Air. Expectations are limitations. It's breaking my body. No one sees me. Just give me my coffee. I'm trying to make sense of it all. No gravity. Down is up, up is down. There we go. So much I learned, still there's nothing to show. For I'm so confused, but I leave it up to you. What are we gonna do? There's no win when we both need to loosen ourselves tonight. Oh baby, I am done. I'm so done. Feeling lost without your touch. So exhausted. We need a break sometime. Let's just get in line. So fragile, more like tortured sand alongside denial. Give me a day to collect all the shots. I kept my guard down. No gravity, light as a feather I wanna be. You keep on pulling, but you're pushing me away from myself. Farewell. So done, feeling lost without your touch. So exhausted, we need a break sometime. Let's just get in line. Hiatus dus van Glyn hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. We hebben gekeken
na de lyric video die heel erg leuk is. Het is gewoon in één stuk door opgenomen lijkt het. Ja, is dat ook zo? Ja, dat is ook echt zo. Lachen? Ja. Jo, dat is wel een leuk idee. En je ziet je er zo dat mooie heuvellandschap heen lopen. Maar ja, dat is in één keer goed gegaan ook. Nee, dat niet. Nee. Dat was wel een insteek, maar we dachten van, het gaat niet lukken. Er lopen toch wel mensen rond. Hè. Het is een mooie tijd van de dag, dus gaan mensen daar graag wandelen. En ik probeer het dan een beetje te vermijden. Mm-hmm. Maar we hebben, hoeveel takes waren het? Ik weet niet, misschien 4 takes of zo. Ja, maar dit is ook de camerapersoon en jij lijken ook heel erg in sync. In de zin van, aan het einde stopt ze en zo. Dus dat is wel, moet je even oefenen. Ja, er zal wel even een bepaalde script in, laat ik het zo zeggen. Van hoe we moesten bewegen en alles. Heeft mijn vriendin geschoten trouwens, Rianne, shout-out. Dus heel erg dankbaar daarvoor. Creatief gedaan. Het geeft toch een plaat met wat extra flair natuurlijk. Absoluut. Dat ga jij ook doen trouwens, Jeroen. Met mijn goede vriend Sharik. Ja, met Sharik, ja. Heel mooi. Ik mag morgen komt hij naar Primax waar ik werk. En daar in onze kantine, wat eigenlijk geen kantine is, het is meer een kroeg. We hebben gewoon, daar staat een heel mooi podium met een geluidsinstallatie en een mooie lichtinstallatie. En daar gaan we gewoon de 2 videoclips opnemen. Twee live. De Shark Sessions heet dat, hè? Dat is wat Sharik doet en dat doet hij heel erg goed. Misschien daar heb jij geen van, hè, Glenn? Dat heb ik niet, maar... Nee, moet je wel doen. Ja, ga ik zeker doen. Ja, we willen contact opnemen met Sharik, want dat doet hij volledig gratis. En dat doet hij echt in ontzettend hoge kwaliteit, dat je dan 2 gratis live sessies musicvideo's krijgt. Dus eigenlijk elke Limburgse artiest moet punt 1 eens een keer aangeschoven hebben bij Lucas Air. En dan punt 2 een Shark Session hebben. Dat is gewoon een must. Eigenlijk. En als je dat niet hebt, dan hoor je er niet bij in de Limburgse muziek. Ja, want ik ben 3 jaar geleden hier terechtgekomen door Sharik. Door Sharik, ja precies. Klopt. Dus Sharik en ik kunnen het goed met elkaar vinden. En ik vind het ook gewoon hartstikke goed dat hij dat doet. Want daar hebben Limburgse artiesten wel aan. Dus dat mag zeker gezegd worden. Ja. En hij kan dus binnenkort een telefoontje van Glyn verwachten. Ja. Zometeen nog wat muziek van Zeel. Eerst Kenny Chesney. Oh, son of Coach Charlie drives an 87 Harley, sells gasoline and what you drink 8 to 3 a.m. Got a tattoo for the core, an ex-wife number 4. Humming along, schooling you on the songs on his station. He could be another one cussing the government, no, but he smiles. Got 100 reasons not to, but he's the poster child for happy is, as happy does. Grab a 6-string, find a rope swing, hang a palm tree in your truck, drink a beer, just because. Still a slow dance in a rainstorm and a kiss from who you love. Laugh and live with a half-full cup. Yeah, happy is as happy does. Some find it in the scripture, or a Polaroid picture, or flip a coin, head you're going to Tucson, Arizona. But it damn sure ain't in the looking back on the stuff you never did. Sometimes you're gonna feel that, but life is better when happy is as happy does. Grab a 6-string, find a rope swing, hang a palm tree in your truck, drink a beer, just because. Still a slow dance in a rainstorm and a kiss from who you love. Laugh and live with a half-full cup. 'Cause happy is as happy does. She's a long way from the old her and this mountain diving boulder. Every pickle jar, crinkle dollar takes her another mile high. Happy is as happy does. Grab a 6-string, find a rope swing, hang a palm tree in your truck, drink a beer, just because. Still a slow dance in a rainstorm and a kiss from who you love. Laugh and live with a half-full cup. When it's all black clouds, find the sun. 'Cause happy is as happy does. Kenny Chesney, Happy Does in Lucas Air op RTV Maastricht.
Nog ongeveer 20 minuutjes te gaan in deze uitzending. Heb je vragen aan de gasten aan tafel? Dat zijn Jeroen en Clint. Stuur ze vooral op. We hebben een paar leuke vragen binnengekregen deze uitzending. Hoop dat er misschien nog eentje binnen kan komen. Dan kunnen we die op de valreep nog gaan bespreken. Stuur erop via 06 1304 8885. Het kan gewoon via WhatsApp, zoals je eigenlijk met iedereen altijd appt. Kan dat dus ook hier naar de studio. Staat het vooral achter. Voor nu gaan we luisteren naar een plaat die we nog niet gedraaid hebben. Die we nog niet gehoord hebben bij Lucas Neer. Maar wel van Jeroen is. Namelijk Regels en Rouge. Mijn beste Limburgs, Jeroen. Wil je die plaat, voordat we dan gaan luisteren, ook even toelichten? Waar gaat deze over? Want je hebt er toch altijd wel mooie betekenissen bij. Ja, klopt. Regels en Rouge gaat eigenlijk over mensen die moeten worstelen met dwang. En dat is niet niks, zowel niet voor de persoon die het heeft, maar ook niet voor in dit geval ouders die daar mee moeten dealen. Het is een hele struggeling. En het is ook iets waar je niet zomaar van afkomt, waar je met een beetje pech je hele leven mee moet dealen. En daar gaat het nummer over. En hoe ben je tot dat onderwerp gekomen dan? Want het is wel ook iets heel anders eigenlijk dan waar je normaal over schrijft. Je hebt altijd wel hele unieke verhalen eigenlijk. Ja, het klopt. Door verhalen uit naaste omgeving, om het zo maar te noemen. Mm-hmm. Dus het komt... het raakt me en het is... door heel veel verhalen van mensen in mijn vertrouwde omgeving is dit liedje tot zijn stand gekomen. Ja, wat ik mooi vind, dat dingen die je om je heen ziet, dat je dat dan ook echt oprecht raakt. En dat je daar dan het gevoel wat je daarbij hebt, een beetje van je afschrijft op die manier. Dus, is dat zo? Of, ja, echt wel. Ja, 100%. En hoe breng je dan zoiets in woorden? Als je dan, lijkt mij lastig om zo'n lastig onderwerp in een nummer samen te vatten, zeg maar. Een beetje het juiste gevoel bij het op te... Ja, wat ik sowieso nooit wil, is het beestje bij de naam noemen. Dat liedje wat ik toen heb geschreven voor Melanie, en dan heb je benoemt eigenlijk niet het onderwerp en je spreekt het ook niet uit. Het is juist mooi om het verpakt, zodat mensen ook hun eigen draai kunnen geven aan het verhaal. Hè. Want ik denk als je het liedje hoort, dat iedereen wel kan denken, oh nee, het gaat over mij. Want ik heb iets anders. Ik heb Alzheimer of weet ik veel wat. Die denken van dat kon wel over mijn vader gaan, want die heeft Alzheimer. Of, ja. Ik denk dat meerdere mensen zich herkennen in dit lied en dat het niet per se over dwang hoeft te gaan. Dat is mooi. Daarmee gaan we dan luisteren. De Regels en Roesjes hier van Zeel. Verloren in een kamer vol regels en rouge. Verblind door het vuur verdween ik in mijn huis. En vroeg worden van gedachten ben ik wel goed. Mijn woorden valt toch niet van mij, de zon kleurt goed. Verlang door de dag zo'n streep. Schütz wie vroeger zonder spiel. Laat ons bed revieren. Da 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 da. Waarom steeds meer? Ik wil geen gefluister meer. Da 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 da. Waarom steeds meer? Ik wil geen gefluister meer. De wind bleef roze, maar ik houd dich vast. Verraken ons niet kwijt, volg mij, ik ben die kompas. Het duister doet, maar het breekt ons niet. Voor altijd samen, ondanks al verdriet. Verlang nog een dag zo'n streep. Schütz wie vroeger zonder spiel. Laat ons bed revieren. Da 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 da
steeds meer. Ik wil geen gefluister meer. Da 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 da. En da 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 da. Waarom steeds weer? Ik wil geen gefluister meer. Da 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 da. En da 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 da. Waarom steeds weer? Ik wil geen gefluister meer. Na na. Na na na. Na na na. Na na na. Verloren. Een kamer vol regels en rouge. Verblind door het vuur verdween in mijn hoofd. Ja, weer een mooi nummer dus van Jeroen hier in de Kosnair op RTV Maastricht. En Glyn trekt de conclusie heel erg mooi. Ik heb het ook gehoord terwijl we luisteren naar de plaat. Maar er zit een tweede stem in. Dus er zit sowieso wat meerdere lagen in die je zelf inzingt. Maar er zit ook één stem in die je niet zelf in hebt gezongen. Nee. Helemaal in het begin hoor je van verlang door de dag zonder strijd. Just wie vroeger zonder speed. Dat is mijn dochter. Omdat ik voelde van, ik denk, mijn gevoel zei, als ik dat haar laat zingen, dan krijgt het liedje zoveel meerwaarde, nog extra kracht. En dat is ook, ja, en dat in mijn hoofd was dat al klaar. En ik dacht, zo gaan we dat doen. Maar ja, dan moet je nog je dochter proberen te overtuigen. Ja. Want ze wilde het eigenlijk niet, maar ik ben zo blij dat ze het gedaan heeft. Want ja, dat neemt niemand ons meer af. Dit is vereeuwigd. Hè? Ook als ik er straks niet meer ben, kan ze nog steeds luisteren naar dat liedje wat ze samen met papa heeft gedaan. En daar ben ik en zij zelf ook super trots op. Ja, nee, dat is heel mooi natuurlijk. Hoe was dat om het samen op te nemen? Dat is toch wel iets wat je natuurlijk nooit zal vergeten, maar hoe ging dat? Ja, ze was heel nerveus. Laat dat voorop staan. Maar ze deed het prima. We hebben het ook volgens mij waren het 2 of 3 takes. En toen hadden we iets van, is goed genoeg, zo gaan we laten. Mm-hmm. En ja, ook heel blij dat het zo even uitgepakt. Ja, dat is heel mooi. Een mooie extra laag aan het lied, hè, wat zij erbij heeft gezongen. Dat maakt het echt heel persoonlijk in dat opzicht. Dank je. Denk je dat je het misschien vaker doen, met op? Zo de opnemen? Ja, wie weet, ze heeft nu, nadien is ze begonnen met zanglessen. Dus ze heeft nu zangles. Dus ja, wie weet wat er nog gaat komen in de toekomst. We samen nog veel nummers gaan maken, zeker. Zo is het toch wel mooi om te zien dat het allemaal in de familie zit. En dat dat zo alleen maar blijft groeien. Dus gaaf. En als er alleen maar nieuwe muziek uitkomt, laat het vooral ook weten natuurlijk, Jeroen. Absoluut. In het najaar. Nou, dat is alleen maar goed. Stuur het vooral door en dat is uiteraard hartelijk welkom. En dan draaien we dat wel hier. En als er dan weer de nummers opstapelen, dan ben je uiteraard ook weer vannacht welkom. Misschien dan ook met de dochter, hè, als die dan tegen die tijd ook ermee meewerkt. Maar dat is alleen maar leuk natuurlijk. Glyn, 1 vraag die ik nog aan jou op de lijst heb staan. En ook een vraag die is binnengekomen. Is, hoe zie jij het voor je in de zin van de toekomst voor jou qua muziek? Want je bent er nu al veel mee bezig. Je doet Orange Moon al, je doet de solo act nu al. Ik neem aan dat je de ambitie hebt om dit echt volledig fulltime te doen, zeg maar. Heb je daar ook echt een specifiek plan voor? Zo ga ik dat doen? Of? Niet een specifiek plan, daar ben ik wel mee bezig. Bijvoorbeeld, ik wil dan ik wil nieuwe muziek ook gaan uitbrengen. En dan wil ik eigenlijk iets meer samenwerkingen aangaan. Dus ik ben nu aan het kijken om een fonds aan te vragen daarvoor. Zodat ik het, om echt alles op papier te zetten van wat ik wil en hoe ik dat wil gaan doen. Echt helemaal precies, met een begroting erbij en van alles en nog wat. Is dat bij het Jan Smeets Fonds? Of? Je hebt Jan Smeets Fonds, maar je hebt ook iets van het Amarte Fonds bestaat ook. Je hebt best wel wat fondsen die in Nederland zijn, dus ik ga ze allemaal proberen. En kijk wat er allemaal uitgekomen. Ja, dat is zeker goed natuurlijk. Ja. Maar ja, zo plan je het dus om later dus fulltime echt met de muziek bezig te zijn. Want dat is dus wel echt de grote ambitie. En daar ga ik voor. Ja, en dat kan je dus afwisselen met Orange Moon of wil je dan echt focussen op de solo act dan? De solo act heeft wel nu wel een goede, is wel primair op dit moment, vind ik. Maar ook wel met produceren en mixen van andere artiesten, want dat vind ik ook super leuk om te doen. Mm-hmm. Er is ook vandaag nog een nummer uitgekomen die ik heb gemixt van Ava, heet zij. Not Your Puppet, ook de eerste single die ze heeft uitgebracht en ik heb dat album mogen mixen. Oké.
Dus zou het zo gaan checken. Van veel markten thuis ben je. Heb je een tip voor me, Jeroen? Nee, Ja, zeg maar. ik denk eerder andersom. Nee, ja, een tip. Kom. Nee, ik heb geen tip. Nee, sorry. Maar dat is ook misschien een compliment. In de zin van dat je bent op het goede pad. Ik ga denk ik jou straks een tip vragen. Oh ja, even bedenken. Alleen maar goed natuurlijk. Wij gaan nog luisteren naar een plaat van Chris Stapleton. En die heet What Am I Gonna Do hier in Lucas on Air. When I get over you, what am I gonna be when you're just a memory? What am I gonna drink when I don't have to think about what I'm gonna do without you? And drinking everything on that shelf feels like I'm killing myself. You're gone and it hurts like hell. Wishing I wasn't anybody else. What am I gonna do when I get over you? What am I gonna be when you're just a memory? What am I gonna drink when I don't have to think about what I'm gonna do without you? Jukebox with the neon glow keeps playing, that's the way love goes. Time keeps ticking on by so slow. They say it'll heal you, but I hope it don't know. What am I gonna do when I get over you? What am I gonna be when you're just a memory? What am I gonna drink when I don't have to think about what I'm gonna do without you? Je luistert naar Lucas on Air. If it wasn't for the tax man, wasn't for the bills, if it wasn't for the traffic in my windshield, if there wasn't always somewhere to be, and my life was really up to me, if I could have it my own way, you know, let me tell you how every day would go. Wake up, coffee, camo, climb tree, wet line, 18 fish hunt, golf drink. I'll fall all spring, all summer long. I'll be living it up and living it on a country boy's dream. Fish hunt, golf drink. Well, I ain't breaking 80, but I'm pretty damn close. Can't shoot a Boone and Crockett if you never get to go. I wanna feel me a good one when I set the hook. Kick a hangover, kicking in the woods. When I wake up, coffee, camo, climb tree, wet line, 18 fish hunt, golf drink. I'll fall all spring, all summer long. I'll be living it up and living it on a country boy's dream. Fish hunt, golf drink.
lips. Which food plot am I gonna sip? A little chip, sip, rip a couple lips. I got my goals and they go like this. Wake up, coffee, camo, climb tree, wet line. 18, hell 36, y'all grab the drinks. All fall, spring, all summer long, I'll be living it up and living it on a country boy's dream. Fish hunt, golf drink. Luke Bryan met zijn nieuwste plaat. En zo heet hij dus. Fish Hunt Golf Drink in Lucas on Air op RTV Maastricht. Om een of andere reden is er heel veel kritiek op deze plaat online van Luke Bryan, zijn nieuwste hit. Iedereen vindt het maar een ChatGPT tekst. Heel simpel en dat vinden mensen niks. Vind ik heel erg apart eigenlijk, want ik vind het best wel een leuke plaat. Dus ik snap niet waarom iedereen het niks vindt. En Luke Bryan was er zelf ook nogal redelijk beledigd over. Maar dat allemaal terzijde overigens. Maar ik vond het gewoon grappig. Maar ik vind het wel een leuke plaat, dus ik denk draai hem gewoon. Dus ik vind hem wel leuk. Ja, dat is prima. Dus bij deze, ik bedoel, het is in principe ook geen slecht leven. Als je gewoon alleen maar de hele zomer fish hunt, golf, drink kunt doen. Hoewel ik zelf voor geen meter kan golfen. Maar dat allemaal terzijde. Ik wil jullie, Jeroen en Glyn, hartelijk bedanken voor jullie komst. Jullie hebben het volgens mij best leuk gevonden. Ja. Heel gezellig. Elkaar ook wat beter leren kennen. En dat is ook alleen maar leuk natuurlijk met twee singer-songwriters bij elkaar natuurlijk. Veel van elkaar kunnen opsteken. En wat ik me nog afvraag is, jullie maken alle twee behoorlijk wat nummers. Ik denk dat het bij in het geval van Glyn natuurlijk ook nog veel meer nummers gaan aankomen. In het geval van de solo act natuurlijk. Is het voor jou, Jeroen, bijvoorbeeld ook nog eens een keer een optie om gewoon een heel album, een heel EP uit te brengen? Ja. Is dat een ambitie? Ja, dan moet ik wel zo'n fonds gaan aanvragen, denk ik. Het kan echt hoor. Dat is mogelijk. Het is zeker niet onmogelijk nee, wat dat betreft. Maar is dat hetgene wat je ervan weerhoudt dan? Of, Ja, tuurlijk. Laat voorop staan, de studio ingaan en liedjes opnemen kost gewoon geld. Dus ik hoop gewoon, dames en heren, wat meer optredens te krijgen. Zodat ik met de optredens gewoon van dat geld weer de studio in kan. Dat zou heel mooi zijn. Dus. Ja, super. Ja, en een album natuurlijk, heel graag. Als je een mixer nodig hebt, dan... Dan zit hij tegenover je, dus wat dat betreft. Yes. En voor jou een album of een EP bij je solo act? Ik denk dat ik nu eerst een EP zou willen maken. Ja, dat is wel echt wat ik heel graag wil. Dus, maar dat is nogal in the works, dus is nog klein. Maar zou die er komen? Hoeveel nummers komen er dan op te staan? Hoeveel nummers heb je op de plank? Ik denk, genoeg, maar ik denk voor een EP'tje zou ik niet meer dan 6 nummers eigenlijk doen. Zou ik nog wat overhouden hè, voor andere dingen? Nee, zeker. Nee, dat is alleen maar goed natuurlijk. Maar hoeveel nummers heb je op dit moment nog op de plank liggen die je allemaal zou kunnen uitwerken? Waar gaat zoiets over dan? Even denken hoor. Als ik even een schat moet maken, zit ik wel rond misschien wel 17. 17? 16. Oké. Nou, daar kun je al heel ander mee worden. 16, zoiets. Ik zeg 16 even. En van al die nummers dus, waarvan zou je dan zeggen van oké, dat vind ik nog wel een leuke om alvast even een primeurtje kwijt te geven, die gaat daarover? Ik heb nu een nummer, die heet Ink, die ik nog niet uitgebracht heb. Wel een keer al live gespeeld. En dat is, het lijkt een beetje op, dat is een beetje de vibe van Hiatus. Dat vindt Jeroen misschien leuk. Yes. En dat is, dat nummer eigenlijk gaat over een oude vriend die overleden is. En het leven kan gewoon heel kort zijn. En op bepaalde momenten moet je toch wel bewust van zijn van het leven is zo kort, maak er het beste van. En dat is een beetje ook de gedachtegangen die ik toen doormaakte toen ik dat te horen kreeg. Mooie boodschap inderdaad daarbij. Kijk dan naar uit wanneer dat nummer uitkomt. Kijk dan uit wanneer al jullie nummers waar jullie nog aan werken uitkomen. Maar voor nu hartelijk dank voor jullie komst. Een heel fijn weekend ook. En ook voor de mensen thuis die mee hebben gekeken en geluisterd en vragen hebben ingestuurd. Hartelijk dank voor het kijken en het luisteren. En volgende week vrijdag zijn we eruit uiteraard weer tussen 7 en 9. Tot dan! Vanuit de